bij deze live-uitsturing over de landschapsbiografie van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Het verhaal van ons landschap. En het verhaal doen we deze avond in het Nederlands, want we weten ook dat er heel veel mensen vanuit buiten de provincie meekijken. Mijn naam is Barend van der Veen. Ik mag jullie vanavond door deze uitzending heen leiden. En het wordt een interactieve avond. Er is een mogelijkheid om live vragen te stellen. Dat kan via de Facebook, de chat, maar ook via WhatsApp. Dan kijk ik even op mijn briefje 06 120, misschien komt het zo ook in beeld, 830 46. En we hebben straks een leuke quiz, dus dat is handig dat u daarvoor ook een andere, misschien even uw telefoon bij de hand heeft, zodat we daar straks ook mee aan de slag kunnen. Want we nemen u vanavond mee in het verhaal van ons landschap. Dat betekent dat ik zo meteen eerst mijn tafelgasten links en rechts aan u ga voorstellen. Dat we daarna gaan kijken en luisteren naar verhalen van het landschap. En daarna bent u dus aan de beurt met de quiz, de mini-quiz die we over het landschap hebben georganiseerd. En we sluiten af met de lancering van de digitale atlas als onderdeel van de landschapsgeografie. Ja, en wie zit er vanavond bij mij aan tafel? Aan deze kant Esther Hanemaier, wethouder van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Welkom. Dankjewel. Het is heel leuk om hier vanavond te zijn. Het is spannend. Je zei al van het wordt een interactieve avond. Ja, dit is in deze tijd natuurlijk best wel speciaal dat we toch een manier hebben gevonden om onze landschapsbiografie te kunnen presenteren. Dus ja, ik heb er zin in. Spannend, leuk. Mooi. Nou, je hebt landschap in je portefeuille. Ik weet niet of je dat zo zegt, maar je hebt natuurlijk dagelijks te maken in je werk met het aspect landschap. Kun je daar iets over zeggen? Nou ja, landschap zit natuurlijk bij het hele college. We hebben allemaal te maken met ons mooie landschap. Alleen ik ben portefeuillehouder als het gaat om RO, ruimtelijke ontwikkeling, duurzaamheid. En ja, dit is daar een onderdeel van de ruimtelijke ontwikkeling. Landschap gaat over je ruimte. Ja, waar je ook maar om je heen kijkt, dat is landschap. Ja. Nou ja, en daar maken we keuzes in. Hè? Waar willen we wonen, waar willen we werken? En daar hou ik me mee bezig in het dagelijks leven. Ja? Landschap is alles. Landschap is alles, ja. Dat zal, als we even 3 meter naar deze kant gaan, naar Dennis Worst, dat zal jij beamen, denk ik, dat landschap alles is. Ja. Welkom. Ja, dank. Ik ben blij dat ik hier mag zijn. Dennis Worst dus, afkomstig Friese Elslo. Okay. En ik heb als projectleider landschap en cultuurhistorie vanuit Cultuurlandadvies aan de landschapsbiografie gewerkt. Oké. Nou, ik heb even op jouw LinkedIn gesneupt. Je bent landschapshistoricus. Ik heb ook gezien dat je cum laude bent afgestudeerd op het thema landschap bij de Rijksuniversiteit Groningen. Dat je aan het promoveren bent, dus we hebben enorm veel kennis aan tafel, hartstikke mooi. Maar landschapshistoricus, kun je iets uitleggen wat dat betekent? Wat doe je dan dagelijks? Ja, eigenlijk een historicus op het gebied van landschap. En dat betekent eigenlijk dat je met heel veel facetten van het landschap bezig bent. Het gaat met name om de ontstaansgeschiedenis en de ontwikkeling van het landschap. En dat is dan heel breed. Dan praat je over archeologie, medievistiek, bodemkunde, geologie. En al die facetten, al die vakgebieden breng je samen in de ontwikkeling en het verhaal van het landschap. Mooi. Nou, en een van de dingen die je dan doet ook is landschapsbiografieën maken, denk ik. Tenminste, je hebt meegeschreven aan de landschapsbiografie van Noord-Eerst-Friesland. Kun je ons in het kort uitleggen wat een landschapsbiografie is? Het woord zegt het eigenlijk al, hè? Een biografie van een landschap. En wat altijd een goede metafoor is dat landschap, dat kunnen we lezen als een boek. Dat landschap is al eeuwenlang in ontwikkeling geweest. Wij gaan zelfs terug tot honderden duizenden jaren terug in de tijd. Toen waren het vooral natuurlijke processen, wat landschapsvormende processen, waardoor de ontwikkelingen in het landschap plaatsvonden. Denk aan de ijstijd, aan stuwwallen, aan kweldergeulen die ontstonden. En in de loop van de tijd dan zie je dat de mens steeds meer invloed gaat uitoefenen op het landschap. Dan worden de dijken opgeworpen, er worden terpen opgeworpen ook, als het ware. Nou, en eigenlijk zijn het allemaal verschillende periodes in het verhaal van het landschap. En wat wij doen, wij pellen eigenlijk dat hele verhaal van het landschap af. We delen dat in periodes, dat zijn eigenlijk de bladzijden van het boek. En per bladzijde proberen we op een wetenschappelijke manier te verantwoorden hoe iets ontstaan is, hoe dat is gekomen. En daarbij wijzen we ook kernkwaliteiten in het landschap aan. Dus dat gaat vaak om houtwallen, structuren in dat landschap, houtwallen, sloten, opvaarten, dat soort zaken. Dus eigenlijk ook een levensverhaal van het landschap, de ontwikkeling van het landschap. Ja. Nou, dan draai ik weer even die kant op. Want Esther, waarom heeft nou de gemeente juist nu een landschapsbiografie laten maken? Dat is een goede vraag. Dat heeft ook meerdere redenen. Ten eerste, we zijn een nieuwe gemeente. Noordoost-Friesland bestaat 2 jaar. Maar dit gebied bestaat al veel langer. Hè? Dennis zegt het al. Het heeft een hele lange geschiedenis. Maar juist als nieuwe gemeente is het belangrijk om te weten, wat
wat het verhaal is van ons gebied. Hè, waar liggen dan die kwaliteiten? Wat zijn dat dan precies? En met deze biografie hebben we dat heel duidelijk in beeld. Dus dat is één onderdeel. We willen als nieuwe gemeente precies weten hoe ons landschap opgebouwd is, wat de geschiedenis is, wat de historie daarvan is. Ja, wat is je identiteit als gemeente? Dat is belangrijk. Je moet weten waar je wegkomt en waar je heen gaat, zeg maar. Hè? Dat is belangrijk. En de tweede, dat is ook belangrijk. We hebben vanaf 2022 gaat de nieuwe omgevingswet, die treedt in werking. En een onderdeel daarvan is dat we een omgevingsvisie moeten maken. Ja, dan heb je bouwstenen nodig voor die visie. Nou, deze biografie die is een van de bouwstenen om tot een goede visie voor onze gemeente te komen. Dus het is een heel belangrijk onderdeel daarvan. En daarom hebben we hem nu juist laten maken. Oké, dus voor de kennis opbouwen, maar ook voor beleid, maar ik denk ook ter inspiratie. Dus je kunt er eigenlijk van alles mee, Dennis, of niet? Ja, zeker. Ja. Het is eigenlijk nog een vrij nieuw fenomeen, een landschapsbiografie. Het wordt al wel langer toegepast en er wordt ook al langer in de geest van een landschapsbiografie gewerkt. En eigenlijk heeft dat een beetje zijn oorsprong in het Drentse A-gebied. Daar zijn toen een stel enthousiastelingen ook aan de gang gegaan met de landschapsbiografie. En daar hebben ze op een wetenschappelijke manier alle kwaliteiten van het landschap beschreven. En die kwaliteiten van het landschap werden als pijler genomen om het gesprek aan te gaan met het gebied. Dus er werd een gebiedsproces opgestart en de kwaliteit van het landschap was eigenlijk daarin de leidraad. En dat heeft geleid eigenlijk tot het landschap van het Drentse A, wat wel heel bekend is in Nederland, waar veel toerisme is, waar de agrarische sector ook nog gewoon de ruimte heeft om hun bedrijfsvoering uit te voeren als het ware. En wel allemaal in de geest vanuit de landschapsbiografie gedacht, dus vanuit de kwaliteit van het landschap redenerend. Okay. Dus. Dat herken jij denk ik ook dan voor wat je als gemeente mee zou willen gaan doen? Ja, absoluut. Je zegt het al, het is als kennisdocument te gebruiken. Nou ja, en dat heb je nodig als het gaat om de visie, maar ook als het gaat om ontwerpfases. En we staan natuurlijk ook best voor een hele belangrijke opdracht. En dat heeft met de verduurzaming, met de energietransitie te maken. Ja, dat gaat gepaard met ons landschap. Hè? De landschappelijke inpassingen van een zonneweide of molens of wat dan ook. Ja, dat wil je op een goede en zorgvuldige manier doen. Maar het heeft ook met andere ruimtelijke ontwikkelingen te maken. Ja, waar wil je wonen of waar moet je een fietspad aanleggen of waar juist niet. En dat vraagt om een kennis. Dus dit document, dat is een kennisbron, maar het is ook ter inspiratie. Als je weet wat je hebt, wat je wilt bewaren. En dat betekent niet altijd dat alles in beton gegoten zit. Dus het document is niet bedoeld van nou dit hebben we en er gebeurt hier niks meer, want dit willen we zo houden. Nee, het is ook ter inspiratie op het moment dat je gaat ontwerpen. Dat je zegt van hoe kan je die landschappelijke kwaliteiten of die cultuurhistorische elementen nou ook bij nieuwe ontwikkelingen dusdanig goed naar voren laten komen, dat je soms ook weer helemaal op een nieuwe manier naar je eigen gebied gaat kijken. Ja. Dus het heeft meerdere gebruikswijzen, zeg maar. Ja. En als je dat nou hebt over inspiratie, heb je zelf een plek waar je helemaal geïnspireerd wordt door het landschap? Kun je daar een voorbeeld van noemen? Ja, nou zeker. Kijk, ik heb het voorrecht om hier geboren en getogen te zijn. En als ik dan denk aan Veenklooster, dan kom je echt even in een heel ander gebied. Als je daar loopt of je rijdt daar doorheen, dan heb je echt even dat gevoel om in het buitenland te zijn. Het is zo pittoresk, daar hangt er gewoon een hele fijne sfeer, vind ik altijd. Dus ja, dat vind ik heel fijn. Maar we hebben een klein bootje en 's zomers dan ga ik heel graag, als ik tijd heb, dat scheelt natuurlijk wel, maar even met mijn gezin varen. En dan ga je zo die Dokkumer E af op weg naar Bedaard. Ja, en dan beleef je het landschap vanaf het water. Ja, en dat geeft zoveel ruimte in je hoofd, zoveel ontspanning. En dan heb je het idee dat je in je eigen gemeente en amper een half uur van je eigen huis. Maar ik moet ook eerlijk zeggen, ik ben in Dokkum geboren en getogen. En Dokkum heeft ook wel een heel speciaal plekje in mijn hart. Als je kijkt naar de historische bolwerken natuurlijk, als je daar overheen loopt, het prachtige centrum, ja, dan heeft Dokkum natuurlijk ook wel een hele bijzonder plekje in mijn hart. Ja. Snap ik, ja.
je hebt ook al een paar mooie verhalen verteld van het landschap. Maar we hebben ook een verhaal verteld aan deze kant van de tafel zitten. Dennis neemt ons zo meteen mee in het verhaal van het landschap. En nogmaals, mocht er tijdens zijn verhaal ook vragen opdoemen, schroom niet om die te stellen via de chat of via de WhatsApp. Ik noem nog maar een keer het nummer 06 120 830 46. Ik ben ook wel heel benieuwd wat mensen zelf van het landschap vinden. Dus ik hoop dat u er echt gebruik van maakt vanavond. Ja, niet leuk. alleen vragen, opmerkingen zijn ook welkom. Zeker, ja, hartstikke leuk. Nou, aan jou het woord, Dennis. Het verhaal over uw landschap. Ja, nou, ik zal jullie meenemen in het verhaal van uw landschap, de landschapsbiografie Noord-Friesland. En misschien goed om te weten, deze presentatie is opgedeeld in 3 delen. Eerst gaan we het hebben over de ontstaansgeschiedenis van het landschap, vervolgens over het Waddengebied en uiteindelijk over het veenlandschap. En steeds zit er even ruimte in om een vraag te beantwoorden. Dus als u een vraag heeft over de ontstaansgeschiedenis, nou, stel hem dan direct even. Om te beginnen het eindproduct, gelijk maar met de deur in huis. Hier ligt een prachtig boek, het ligt voor ons op tafel en hier ook nu te zien op het scherm. We zijn begonnen aan deze opdracht vanuit Cultuurlandadvies. En er was ons gevraagd van, kunnen jullie op een wetenschappelijk verantwoorde manier een landschapsbiografie maken, wat ook nog toegankelijk is voor een breed publiek? Nou ja, ik zou zeggen, ga er maar aan staan, dat is natuurlijk een hele opgave. Ja. Dus dat heeft geresulteerd in veel tekst en heel veel afbeeldingen. En daardoor ook een behoorlijk dik boek. Maar dat is ook wel weer mooi, want dan past eigenlijk de hele titel die past op de kaft. Dus dat is weer een mooie bijkomstigheid. En het is een behoorlijk dik boek geworden met heel veel verhalen. En we zijn dan ook heel blij dat Reinoud Kraaienbrink deze prachtige cartoon die nu op het scherm te zien is, heeft gemaakt. Dit is eigenlijk de hele landschapsbiografie in een notendop. Het is de geografische grondgebied van de gemeente. En hij heeft op een fantastische wijze allerlei elementen erin gezet die het verhaal van het landschap vertellen. Je kunt er uren naar turen en eigenlijk vertelt dit al het hele verhaal. Maar natuurlijk is er ook wel een verdiepende laag erin en daar wil ik jullie eigenlijk vanavond in meenemen. Maar dit is al bijna zo'n van 0 tot nu verhaal. Hier werden er volgens mij, toen ik nog op de basisschool zat, dan had je die 0 tot nu serie. Ja. Nou, en toen ik dit zag, dan dacht ik daar gelijk aan. Ja, ik vind hem echt prachtig. Ja. Nou, we beginnen met het eerste deel, de vorming van het landschap. En daarin zijn 2 hoofdstukken, het Pleistocene landschap en het Holocene landschap. En als we het hebben over het Pleistocene landschap, dan gaan we heel ver terug de tijd in. Dan hebben we het echt over ijstijden. De Sale-ijstijd is de laatste ijstijd geweest dat Nederland ook met landijs bedekt is geweest. En vervolgens daarop krijgt de Wijssel-ijstijd. Dat is van ongeveer 117.000 jaar geleden tot en met 11.000 jaar geleden. Dat is echt een behoorlijke periode terug. En wat wel mooi is, wat moeten we bij ons dat landschap voorstellen in de ijstijd? Het was een ijstijd, er was een grote landijsmassa, waardoor de zeespiegels veel lager stond. En daardoor lag het Pleistocene landschap, dat hebben we het over het zandlandschap, lag op heel veel plekken aan de oppervlakte. En vandaar ook die schetstekening, die hier weer aan de bovenkant laten terugkomen. Ik probeer steeds uitsneden te laten zien van die cartoon. Daar zie je heel mooi links nog de ijskap liggen. En rechts een plaatje met rendierjagers die achter mammoeten aanzitten om naar Engeland toe te gaan. Want in die periode kon je gewoon nog lopen naar Engeland omdat de zeespiegel zo laag stond. Nou, waar hebben we dan over? Wat voor landschap is dat dan? Een heel kaal en weids landschap, een toendra-klimaat. De wind had vrij spel in het landschap, dat pakte zand op en zette het elders weer af. Dat noemen we dekzand, zo werd er een laag dekzand over het landschap afgezet. Een vlechtende rivier, zoals we dat noemen, dus een hele brede stroombedding met allerlei kleine riviertakken erin. Dit is nog een voorbeeld uit Nieuw-Zeeland. De oppervlakte was eigenlijk constant bevroren, dus die rivier kon zich niet insnijden. Dus dit waren de rivieren die destijds in dit landschap stroomden, ook in Noord-Friesland. Nou, en als we dan kijken van, als we weer teruggaan naar dat landschap als een boek, wat is dan iets wat we nu ook nog altijd terug kunnen zien in het huidige landschap? En dat is de vorming van een pingo en uiteindelijk een pingo-ruïne. Een pingo, dat is in het Inuit, betekent dat eigenlijk een ijskern, een ijsheuvel. En dat zien we hier heel mooi weergegeven in deze afbeelding. Links zie je dat er grondwaterstromen van onderuit naar de bovenkant van het maaiveld komen. Dat maaiveld was bevroren, dus je creëert eigenlijk een soort van ijskern en een ijsheuvel.
die drukt het ondergrond mee omhoog. En uiteindelijk stond een hele dikke ijskern, een ijsheuvel. De grond schoof langs die zijkanten van die ijsheuvel naar beneden. Dus je kreeg een randwal. En die ijsheuvel kon wel 60 meter hoog zijn. Dus het was eigenlijk een heuvelachtig landschap destijds in Noordoost-Friesland ook onder andere. Op een gegeven moment werd het warmer, die ijsheuvels smolten af. En wat eigenlijk overbleef waren diepe gaten in dat landschap. Dat noemen we nu ook wel dobbers. Uiteindelijk zijn die weer volgegroeid met veen. Dat is een ander verhaal, daar kom ik straks wel op terug. En ook die vorming van pingoruïnes is weer prachtig weergegeven in die cartoon. Heel mooi, de ijskern die omhoog toe aangroeide en uiteindelijk weer smelt. En de veenontwikkeling. En onder zien we een voorbeeld van een pingoruïne zoals ze nu ook nog in het landschap liggen. In Canada, in het noordelijke deel van Canada of in Groenland. Die grote ijsheuvels, die lagen ook in dit landschap. Nou, en hoe weten we dat nou? Als we hier kijken naar de kenkwaliteiten van het huidige landschap, dan zie je links een hoogtekaart. Rood is hoog, blauw is laag. En ik weet niet of u thuis ziet en ik weet ook niet of u thuis mijn muis ziet. Maar je ziet hier allemaal kleine gaatjes als het ware in dat landschap. Die zijn lager gelegen. Aan de zuidkant zien we eigenlijk acht kaspelen liggen, dus de gemeente ten zuiden van Noordoost-Friesland. En daarboven zie je allemaal groene vlekjes en dat zijn de pingoruïnes die ook nu nog steeds in de ondergrond en in het landschap aanwezig zijn. En als we dan even naar de afbeeldingen naast kijken, dan zie je heel mooi in de verte een pingoruïne liggen in dat Elsersingellandschap met ook nog een randwal eromheen. Dus die pingoruïnes, die bladzijde uit het boek, dat is nog steeds eigenlijk terug te zien. Nou, dan komen we in een nieuwe periode van die landschappelijke vorming, dat is in het Holoceen. Het wordt warmer, de zeespiegel stijgt, die ijskernen die smelten af. En ook de grondwaterstand in het achterland stijgt, het wordt wat vochtiger. En als we dan kijken naar een paleogeografische kaart, dat is eigenlijk een kaart hoe het landschap er in een bepaalde periode in het verleden uitzag. En we zien hier ook heel mooi de grenzen van de gemeente aangegeven. Die wat geelachtige kleur, dat is eigenlijk dat Pleistocene landschap waar ik het net over had. En als we dan door de tijd heen scrollen, dan zien we dat het landschap verandert. Die zeespiegel stijgt, dat noemde ik net al. Er worden strandwallen gevormd, nog niet op de plekken waar we nu de eilanden zien liggen, een stukje ten noorden ervan. Maar er creëert zich ook een waddensysteem. Nou, en dat landschap was in die tijd nog heel dynamisch. Dus dat zul je ook zien als ik nu verder scroll. Dan zie je dat die kustlijn steeds verandert. Er zijn steeds nieuwe getijdengeulen die hier het landschap insteken. En wat wel aardig is, hoe verder je komt in de tijd, hoe meer dat landschap uiteindelijk zich naar het huidige beeld toe vormt. En als we dan de laatste dia bekijken van die paleogeografische kaart, dan zie je al dat die strandwallen, die liggen al zo'n beetje ter hoogte van de huidige eilanden. Dat waddensysteem is aanwezig. Op de rand van het waddensysteem, daar heeft zich een kwelderwal gevormd. En dat is wat een hogere plek in het landschap. En daarachter hebben zich gigantische veenmoerassen gevormd. Dat is die bruine kleur op het kaartbeeld. Dat is de reconstructie van het landschap, van het veenlandschap. Daar moeten we ons hoogveenmoerassen bij voorstellen. Zoals het Vogeloeveen bijvoorbeeld, zoals het Bargeveen. En die bedekt een heel groot deel van de gemeente destijds. Nou, en als we dan kijken naar dat waddenlandschap, wat is dat dan precies? Wat bedoelen we daarmee? Dit is een referentiebeeld, een foto van de bosplaat op de Schelling. Daar zijn die processen nog altijd actief. We moeten de Waddenzee even erbij bedenken aan de onderkant van deze afbeelding. En hier zie je heel mooi dat een getijdengeul landinwaarts steekt. Langs die getijdengeul is een oeverwal gevormd. Daar steken prielen doorheen. Dus dat zijn kleine kronkelige slootjes die zich een weg zoeken in het lager gelegen landschap. En die getijdengeul gaat eigenlijk over in een kweldergeul. Die zien we helemaal in de verte in het landschap steeds kleiner worden. Nou, die kweldergeulen die hebben ook in het landschap van Noordoost-Friesland gelegen. En langs die kweldergeul is ook een kwelderwal gevormd. En een kwelderwal dat ligt iets hoger in het landschap. Bij hoogwater blijven daar zandige slipdeeltjes achter. Het zijn vruchtbare gronden, savelachtige gronden. En op die kwelderwallen zien we nu ook dat in Noordoost-Friesland, daar zal ik straks ook nog even op terugkomen, daar liggen nu vooral de akkerbouwgronden. Dat zijn die rijke gronden, goed te bewerken, wat droger, wat hoger. Nou, en zo heeft dat natuurlijke landschap er ooit uitgezien. En achter die kwelderwal ligt nog het komgebied wat veel lager is. En dat is zelfs veel moeilijker te ontwateren. Nou, en als we dan kijken weer naar
De kernkwaliteit uit deze periode, uit deze bladzijde van het boek, dan zie je links heel mooi weer in het bruin de kwelderwallen die in de gemeente zelf liggen. Heel veel getijdengeulen die soms door die kwelderwal heen braken in het blauw. Al die kweldergeulen zijn gevormd in verschillende tijden. Maar één daarvan die is nog altijd heel goed zichtbaar in het landschap. En dat is eigenlijk het getijdensysteem van de Pearsens, een beetje aan de rechterkant. Die kweldergeulen heeft heel lang functie gehad in het landschap, tot in de volle middeleeuwen zelfs. En delen daarvan zien we nu nog altijd terug. En de Pearsens ligt nog altijd in het landschap. En dat is het mooie beeld hier rechts daarvan. Nou, dat was het verhaal van de ontstaansgeschiedenis, ook met de kernkwaliteiten, hoe dat nu nog in het landschap erbij ligt. Nou, dan zal ik even kijken in de WhatsApp wat voor vragen we hebben binnengekregen inmiddels. Nou, ik denk dat je een goed verhaal hebt gehouden, want ik zie eigenlijk alleen maar vragen voor de wethouder. Oh. Dat is een vraag van... Ik vind het wel heel bijzonder om dat zo je presentatie te zien. Hè? Ook hoe die kustlijn veranderd is. Zeg maar, dat je dat even schetst. Heel mooi, ja, bijzonder. Ja. Vind ik leuk. En de Pearsens, die ligt niet heel ver bij mijn huis vandaan, maar dat is een hele belangrijke geul geweest. Dus, we gaan het straks nog weer zien. Okay, we komen er nog weer op terug. En die poster, hè? Magnifiek, hoe die vertaald is in deze biografie, vertaald is in die poster. Ik heb hem ook al even thuis bekeken, maar het is echt leuk om daar gewoon even heel rustig de tijd voor te nemen, want het zijn allemaal kleine verhaaltjes op zich. Heel prachtig, leuk. Hè? Ja. Ja. Toch even naar een vraag voor de wethouder. Er is een vraag gesteld, zijn er plannen om verloren landschapselementen weer terug te halen? Bijvoorbeeld oude vaarten weer in gebruik nemen, wordt hier gezegd. Nou, we zijn altijd bezig met verschillende ontwikkelingen. En dan kijken we natuurlijk altijd naar de cultuurhistorische elementen. En die proberen we ook te bewaren en te bewaken. En als het enigszins kan in de ontwikkeling, probeer je ze ook terug te halen. Dus eigenlijk bij elke ontwikkeling kijk je naar de cultuurhistorische elementen van. Okay. Ja. Nou, de volgende vraag hangt daar wel een beetje mee samen. Dus, van Berend, die zegt, nou, hartstikke mooi voor deze presentatie. Maar hoe kijkt u nou naar de historie van Dokkum en de bolwerken? Zouden die ook behouden moeten blijven? Of kunnen daar ook nieuwe elementen aan toegevoegd worden wat u betreft? Nou, dat is een leuke vraag. We hebben natuurlijk net een discussie gehad rondom een extra brug over het water. En ik denk dat deze vraag daar ook een beetje aan refereert. Kijk, de bolwerken aan zich, die wil je zo houden. Dat is zo'n belangrijk en kenmerkend element van de Dokkum, daar wil je niks aan doen. Maar ik heb ook al aangegeven, de biografie, de landschapsbiografie, dat betekent niet dat je niet kan ontwikkelen. Maar je moet weten waar je wegkomt om te weten waar je heen gaat. Nou, en dan is een nieuw element die niet afbreuk doet aan het historische. Ja, dat kan natuurlijk ook gewoon een hele mooie combinatie zijn. Als het maar heel goed afgewogen is en dat het bij elkaar past, zeg maar. Hè? En je ziet wel in andere plaatsen ook, als je in Antwerpen of Parijs kijkt, dan combineert oud en nieuw soms ook heel mooi. Ja. Dus ik zeg van historische kernkwaliteit, die moet je weten. En waar het kan ook bewaren. Maar nieuwe ontwikkelingen zijn ook belangrijk als het maar goed bij elkaar past. En wat we vandaag natuurlijk ontwerpen, dat is over 100 jaar ook weer geschiedenis. Hè? Zeker. Ja. Nou, en het is misschien ook nog wel goed te zeggen dat cultuurlandschap, dat kan juist ook een inspiratiebron zijn. Dat cultuurlandschap heeft altijd een functionaliteit gehad. In de toekomst komen er heel veel nieuwe opgaven op ons af. Denk aan de klimaatverandering, aan droge perioden, misschien wel het water vasthouden op bepaalde plekken. Verzilting zou misschien wel een issue zijn hier in de gemeente, of dat is een issue. En misschien kunnen we ook wel bepaalde cultuurhistorische patronen opnieuw gebruiken en een nieuwe functie eraan geven, maar toch ook het oude patroon behouden. En misschien kun je ook nog wel bepaalde patronen juist terugbrengen in het landschap. Dus het moet ook een soort van inspiratiebron zijn om te werken aan het landschap. Ja. Nog toch even een inhoudelijke vraag aan jou nog. Is er ook nog iets te herkennen vandaag de dag van het Pleistocene tijd in de gemeente? Jazeker. Ja, dat vooral in het zuidelijke deel van de gemeente. Daar zie je dat het keileemplateau, het keileem, dat is eigenlijk in de Salen-ijstijd, de voorlaatste ijstijd, toen die stuwwallen of die ijsmassa's over ons land heen kwamen, is
onder die ijsmassa is Keilim afgezet. Dat is een verpulverde fractie van stenen die uit Scandinavië kwamen. En dat Keilim-pakket, dat kan meters dik zijn. En dat hele plateau, dat ligt eigenlijk in de noordelijke Friese Woerden. Ja. En die pingo's is daar natuurlijk ook een element van. Maar dat Keilim-plateau, dat hoogteverschil en de beekdalen die toegevormd zijn, die liggen daar vooral in het zuidelijke deel van het landschap. Ja. In het noordelijke deel ligt daar heel veel klei overheen, dus uit het Holoceen. Dus daar ligt het pleistocene landschap begraven in de ondergrond. Ja, okay. Nou, ik krijg nog veel meer vragen binnen, maar we kunnen nu niet vanwege de tijd niet alle vragen beantwoorden. Maar alle vragen worden wel beantwoord. Hè. Dat wordt op de website, straks komt die ook weer in beeld. Wordt het bekendgemaakt en in de loop van deze week worden ook die vragen daar beantwoord. Er is nog wel even een vraag van, we hebben het boek eigenlijk nog niet eens laten zien, de landschapsbiografie, maar er is nu al iemand die vraagt, is het boek ook te koop? Nou, we willen heel graag weten uiteindelijk hoeveel mensen daarin geïnteresseerd zijn en dat kan ook even aangegeven worden op de website. Dennis, het is tijd denk ik om naar het volgende onderdeel van jouw presentatie dan neem ik jullie weer verder mee het Waddengebied in. Het noordelijke deel van de gemeente en ook het grootste gedeelte van de gemeente. Dat Waddengebied dat hebben we beschreven in 4 verschillende hoofdstukken. En voordat ik per hoofdstuk even wat voorbeelden wil laten zien, eerst weer even die prachtige cartoon. En hier zie je eigenlijk heel mooi de ontwikkeling van het landschap in relatie tot de mens en vanaf het moment dat de mens in het landschap kwam. Hier zie je onderin 750 voor Christus, toen werd er voor het eerst geleefd op die kwelderwallen die in dat landschap lagen. Dat noemde men een soort van vlakboerderijen nog, dus het was echt op de kwelderwal zelf. En in de latere periode, omdat die kwelderwal wilde nog wel eens met extreem hoog water overstromen, toen heeft men terpjes opgeworpen. Dat zit je al iets later in de tijd. Op een gegeven moment was hier ook inheemse Romeinse bevolking. Die leefde op die terpen. Maar de Romeinen zelf zijn ook nog wel even in het gebied geweest. Dat zien we hier ook heel mooi weergegeven. Op een gegeven moment, waarschijnlijk was het ook vanwege klimatologische omstandigheden, dat het steeds moeilijker werd om in het gebied te leven, want het vernatte waarschijnlijk heel erg, is men een tijdje uit het gebied weggetrokken. En dan in de vroege middeleeuwen komt men opnieuw in dat landschap en dan zie je dat ze de terpen steeds verder uitbreiden. Ze worden steeds groter, kleine terpjes smelten aan 1 tot 1 grote terp. En uiteindelijk zie je eigenlijk de terpen zoals we nu kennen, de bakens in een wijds landschap met in het midden vaak een kerk. En dat zien we hier helemaal rechtsbovenin in het landschap. En links ook nog een mooi klooster weergegeven. Dus daar zie je eigenlijk de hele ontwikkeling van de mens in dat landschap door de tijd heen. Dus dat is heel mooi gedaan. Nou, en als we dan kijken weer naar een oudere periode van het landschap, dan hebben we het over de vroege middeleeuwen. Dan hebben we een reconstructiekaartje van dat landschap gemaakt. In het donkergroen weer die kwelderwal die dus langs de huidige Waddenzeedijk ligt. In het wat een lichtere tint het kompgebied, de lagere kwelder, wat vaak wat natter was. En hier rechts zie je nog dat getijdensysteem van de Pearsons. En wat heel mooi is, dat er een geul van de Pearsons, een kweldergeul, heel ver dat landschap instak. En dat hebben we kunnen reconstrueren. Dat was ook al uit verschillende studies bekend, maar het was nog nooit eens een keer heel mooi op een kaart gezet. Okay. We hebben gekeken naar historische kaarten, naar bodemkaarten, naar hoogtekaarten. En zodoende hebben we die hele geul weer kunnen reconstrueren. En dat is ook op dit kaartje te zien. Hier rechtsboven zie je het satellietbeeld van het hele gebied met die kweldergeul er weer in. Dus die Pearsons die helemaal ver landinwaarts stroomt. En wat we hier hebben gedaan is die meanderende geul weergegeven met in het blauw de huidige sloten in het landschap die nog steeds overeenkomen met die kweldergeul. En in het wit dan de plekken waar die sloten er niet meer aanwezig zijn. Nou, en dan onderop, of hieronder in de afbeelding, een hoogtekaart weergegeven. Rood is weer hoog en blauw is laag. Ook daar weer die meanderende geul van de Pearsons in. En je ziet dat heel mooi dat eigenlijk die stroombedding van die geul die ligt wat lager in het landschap, ook nu nog. En dat zie je aan wat een groene kleur. Dus die zie je eigenlijk nog helemaal terug in het landschap. Dus dat is eigenlijk heel mooi en dat is natuurlijk een kwaliteit van dat gebied. Nou, links nog de vorming van een terp. Ik heb het net ook al even benoemd. Dat begon al met bewoning op de kwelderwal zelf. Op een gegeven moment werden er kleine huisterpjes opgeworpen. Die huisterpjes groeiden aan 1 tot 1 grote dorpsterp. En uiteindelijk hier linksonder de kerk op de terp zelf als een baak in het landschap. Dit is de kerk van Ginnem. Nou, dan komen we in het volgende hoofdstuk en dan zie je dat de mens zich steeds meer gaat bemoeien met de inrichting van het landschap. Dat noemen we de blauwdruk van het landschap, ook voor het kleigebied,
is in die periode gelegd. En dat zou ik even toe willen lichten aan de hand van dit kaartje. Dat is misschien even wat abstracter en wat moeilijk te interpreteren. Maar het zit eigenlijk zo, je hebt de bodem, je hebt hoogteverschillen, het relief, en je hebt het grondwatersysteem en je hebt de mens. En die 4 factoren die zijn op elkaar van invloed. En op die eerste 3 factoren die ik noemde, op basis daarvan heeft de mens het landgebruik heeft daarop afgestemd. En zodoende zie je dat langs de Waddendijk, dus hier in het bruin, daar lag die kwelderwal en daar is een blokverkaveling op ontstaan. Dus dat zijn eigenlijk de slooppatronen die maken blokken en daarom noemen we dat een blokverkaveling. Langs die peersens, in dat gebied wat lager was gelegen, daar had je heel veel kleine gultjes die aantakten op de peersens zelf. Die peersens was natuurlijk kronkelend en daar zie je dat daar een onregelmatige verkaveling is ontstaan. Nou, dat is eigenlijk weer een apart landschapstype. Nou, en als je dan daarboven kijkt, dat is later aangewonnen land. Dat is dat is gewoon planmatig opstrekkend verkaveld. En zo kun je eigenlijk dat hele gebied uiteentrekken in verschillende landschapstypen. En hier praat je ook weer een beetje over die DNA en de structuur en de identiteit van het gebied op een kleiner niveau. Nou, en dat kunnen we ook toelichten. Hierboven zie je een oude Schotanenskaart, zo'n beetje uit 1718. En hier ligt de oude zeedijk, die zo'n beetje in de 12e, 13e eeuw is opgeworpen. En hier zie je dat er staat een nieuw bedijkt land, 1580, 1590. Dus toen is er een nieuwe zeedijk aangelegd en toen is dit land aangewonnen. En ten zuiden van die oude zeedijk, daar ligt die oude kwelderwal. Nou, en als we dat kijken naar het huidige landschap, dan zie je ook weer heel mooi die structuren terug. De oude zeedijk ligt hier. Hier zie je nog heel mooi de oude blokverkaveling. Dus die verkaveling in het blauw, de huidige sloten die nu nog aanwezig zijn. En in het grijs daaronder allerlei slooppatronen die verdwenen zijn, maar die er in 1832 nog wel waren. De kadastrale kaart van 1832 is hiervoor de basis geweest. En dat zie je hier in het grijs nog terug. Dus er heeft wel enige slijtage in dat landschap plaatsgevonden, maar die blokken zie je nog wel mooi terug. En in dat nieuw aangewonnen land zie je dat het hele gebied opstrekkend was verkaveld. Dat zie je aan die slooppatronen, die langsgelekte sloten. In 1832 waren daar nog veel meer sloten, was het nog veel kleinschaliger verkaveld, maar die structuren zie je nog wel terug. Nou, dus in die periode is eigenlijk, in die middeleeuwen is de blauwdruk van het landschap gelegd en dat kunnen we nu nog altijd teruglezen. En wat erbij hoort als kenkwaliteit is natuurlijk de zeedijk, de pleertsen, de boerderijpleertsen die verspreid over dat landschap liggen. Nou, een hele nieuwe fase is natuurlijk de landaanwinningswerken. Ik noemde net al dat er nieuw land is ingepolderd. En als we dan even teruggrijpen weer op die prent, dan zie je dat heel mooi weergegeven. Hier zijn ze aan het uitmeten met de dijk uit 1580. Een beetje links in het midden van de afbeelding. Je ziet dat in de 20e eeuw een nieuwe dijkversterking heeft plaatsgevonden. Nou, en inmiddels zijn we natuurlijk bezig met het dijkversterkingsproject van Koehol-Lauwersmeer. En dan zal er eigenlijk weer een nieuw laagje aan het landschap worden toegevoegd. En misschien moeten we dan de prent en de landschapsbiografie wel weer wat aanpassen. Nou, en hoe won men dan dat land aan? Daar hebben we een aantal afbeeldingen van gemaakt. Voor de zeedijk, daar slipt het land wat op. Daar ontstond een kwelder. Vaak was daar ook wat een hogere gedeelte in, de kwelderwal of de kwelderrug. En daar werd een zomerkade op aangelegd en zodoende kon je nieuw land aanwinnen. Nou, er werd ook wel actief land aangewonnen. Dat was via verschillende methodes. De Sleeswijk-Holstein-methode was er één van. Er werden rijsdammen in dat landschap aangelegd. Wanneer het hoog water was, werden er heel veel slipdeeltjes ingevangen, waardoor je eigenlijk actief die kwelder wilde verhogen, zodat je uiteindelijk dat land kon gebruiken. Nou, en ook daarvan zie je nog steeds heel mooi voorbeelden terug in het landschap. Dit is een mooie luchtfoto. Daar zie je al die structuren eigenlijk nog voor de kust liggen. En ook op die historische foto, daar rechtsboven, daar zie je eigenlijk de oude zeedijk liggen met daarachter al die landaanwinningswerken. Al die hoopjes die je daar op die luchtfoto ziet, dat is volgens mij nog van de hooiwinning. Ja. Nou, dus dit is in het kort even weer dat verhaal van het Waddengebied. In de landschapsbiografie staat natuurlijk nog veel meer. Ja. Heb je meteen ook wel het grootste deel van de gemeente te pakken, denk ik, met het Waddengebied? Ja, zeker. Ja, ik denk wel zo'n 2/3 deel. Ik kijk weer even in de chat voor of er nog een interessante vraag voor jou is. En dat is wel een hier binnengekomen. Er vraagt iemand, hoe oud zijn die dobben in oud Verwedderdeel ongeveer? Dus ik denk dat de buitendijkse dobben bedoeld worden.
Ja, oh ja. Nou, dat is heel moeilijk een jaartal op te plaatsen. Alleen, voordat die dijk daar werd gelegd in 1580, toen werd dat land, was die kwelder al wat opgehoogd. Toen werd dat waarschijnlijk al wel gebruikt voor bewijding vanaf de boerderijen achter de zeedijk. Dus vond wel enige bewijding plaats. En het zou heel logisch zijn dat er toen al dobben zijn aangelegd om dat zoete regenwater in te vangen, zodat het vee daar ook wat kon drinken. Dus het is moeilijk om daar een exact jaartal op te plaatsen, maar dat is denk ik wel al iets wat al vrij lang speelt toen men al die kwelder die er voor de kust lag ging gebruiken voor bewijding. Ja. Dan kijk ik nog weer even naar Esther, nog een mooie vraag denk ik. Je hebt net iets verteld van dat nieuwe ontwikkelingen ook op zich in te passen zijn in het landschap. Maar is dat dan niet ontzettend lastig worden? Dat duurt het dan ook niet veel langer en wordt het niet veel duurder om dat op een goede manier te doen? Nee, dat hoeft niet. Nee hoor, we hebben hele goede stedenbouwkundigen en RO-medewerkers die dat soort elementen allemaal heel snel in beeld hebben. En de landschapsbiografie gaat daar natuurlijk ook bij helpen. Hè? Dat je heel snel goed weet over wat voor gebied het gaat. Ik denk niet, het hoeft niet langer te duren. Het moet zorgvuldig, maar dat moest het ook altijd al. En het is, Dennis zei het ook ter inspiratie. Hè? Dus het is een kennisdocument, het is ter inspiratie en het moet zorgvuldig. Dus het gaat niet langer duren, dat valt mee. Oké, nou, dat is een goede geruststelling, denk ik. En ik krijg ook door dat er veel belangstelling is voor het boek en voor de posters. Dat is natuurlijk hartstikke mooi. Ja, helemaal goed. Ja. Dat is echt We fijn. hebben er 400 belanghebbenden nodig. Dus mensen kunnen dat allemaal aangeven. En bij 400 stuks, dan gaan we ze bestellen. Oké, nog meer opgeven. Er is nog wel even een gewetensvraag misschien ook voor jou. Die komt nog net binnen. Oh. Welk stukje van de gemeente mag nooit veranderen? Hebben we even. Er zijn echt heel veel mooie stukjes van Noordoost-Friesland die je wilt bewaren. En dat gaat bijvoorbeeld ook over bepaalde type Friese boerderijen. Hè? Er zijn nog prachtige Friese boerderijen in het landschap. Die wil je graag bewaren, met riet bedekt. En dat vind ik ook heel erg mooi. Dus dan gaat het over een boerderij. Maar net zoals ik net aangaf van de bolwerken om Dokkum is iets moois. Maar als je naar Veenklooster kijkt of op weg naar Bedaat of Marm, de terpen, die wil je niet dat die verdwijnen nog. Hè? Nee. Die proberen we juist terug te krijgen, koste wat het kost. Dus ik denk dat dat ook een element is die we echt moeten bewaren. Dus niet één stukje gemeente wat behouden, maar dat is wel ook verspreid over de gemeente. Ja. Oké, ik stel voor dat we naar het laatste deel van jouw presentatie gaan, Dennis. Ja, nou dan gaan we het hebben over het veenlandschap. Toevallig ook het onderwerp van mijn promotieonderzoek, dus daar kan ik wel even over uitweiden, maar laten we het maar kort houden, dan zijn we ook op tijd klaar. Dat veenlandschap, dat gaat weer over 2 hoofdstukken. En voordat ik daarmee begin, wil ik ook weer even terug naar die prachtige cartoon. Hier zien we heel mooi het veenlandschap in beeld gebracht in het zuidoostelijke deel van de gemeente. Wat je ook weer mooi ziet, is het eigenlijk een verschil tussen het kleigebied, wat ook op die prent anders is ingetekend, en het veengebied. En daar zie je heel mooi al bepaalde opstrekkende structuren in zitten, met boerderijen die in die structuren zelf liggen, in die opstrekkende structuren. En je ziet daarachter nog een heel groot veenmoeras liggen. Dat is dat veenmoeras waar ik net ook al eerder over sprak, dat hoogveenmoeras. Dat bestond uit planten zoals wollegras, uit heideplanten, maar vooral veenmosveen, dat was heel van groot belang. En op deze prent is natuurlijk nog veel meer interessante dingen te zien, maar we richten ons even op dat veenlandschap en op die opstrekkende structuren. Die liggen daar niet voor niks. En dat heeft eigenlijk alles te maken met het oorsprong van het landschap, dat is dat hoogveenlandschap. En hoogveen, dat groeide in koepels. Hoogveen kan boven de grondwaterstand zelf uitgroeien. En zodoende konden gewelfde koepels ontstaan van soms wel 6 meter hoog. Dus er zat een bepaalde helling in dat veen. En daar hebben de veenboeren, de ontginners, destijds gebruik van gemaakt. Er was een veenriviertje aan de basis van zo'n veenkoepel. Dat was in dit geval de Riet.
In andere delen van Nederland was het weer iets anders. En wat men deed, men legde eigenlijk loodrecht op zo'n veenriviertje, groef men sloten in het veenpakket. Nou, zodoende raakt het veen wat ontwaterd. En als je veen ontwatert, dan oxideert het. Dat is eigenlijk ook de hele veenweideproblematiek waar we nu nog mee te kampen hebben in de provincie. Maar als het oxideert, dan komt er ook tijdelijk stikstof vrij. En op dat hoogveen kon je daardoor tijdelijk akkeren. Je kon er roggen op verbouwen. Nou, dat zou je niet verwachten, veen en roggen, maar dat was daadwerkelijk zo. Alleen dat was een systeem wat vergankelijk was. Dus door die ontwatering daalde het maaiveld en was men eigenlijk gedwongen om verderop in dat veen te schuiven. Dus die slootjes werden eigenlijk weer opgeschoven dat veen in. Die opstrekken werden als het ware verlengd. En zodoende schoof men steeds achter hun veenakkers aan dat veengebied in. Nou, en uiteindelijk was het veen op. Men kon niet verder in hun eigen opstrek opschuiven omdat ze botsten tegen de buren als het ware. En dan zie je eigenlijk dat de ontginning zelf is afgerond. En zodoende is die hele opstrekkende structuur ontstaan. En die opstrekkende structuur, die verkavelingsstructuur die hoort bij de veenontginningen, dat is eigenlijk uniek in de wereld, uniek in Europa. En Nederland kent die opstrekkende structuur voor een beetje 1/4 deel van Nederland is op deze wijze in ontginning genomen. En een deel van Noord-Friesland ook. En dat is echt iets waar we als land trots op mogen zijn. Nou, hoe ziet dat er dan uit als je dat verder ontleedt? Dan hebben we een kaartje die is iets breder dan de gemeente zelf. Ten zuiden van de Riet en ten oosten daarvan, dat valt nog binnen de grenzen van Noord-Friesland. En ten westen daarvan ligt Dantemadiel. Maar dit is even om aan te geven hoe dat systeem werkt. Ik hoop dat u het thuis allemaal goed kunt zien. Alleen die opstrekkende structuur die is hieronder weer afgebeeld. En wat je ziet is bijvoorbeeld, hier ligt de kerk van Rinsemergeest. En in diezelfde kavel, in diezelfde opstrek, ligt de kerk van Veenwoude. Hier ligt het oud-kerkhof van Akkerwoude. En in diezelfde opstrek ligt de kerk van Akkerwoude. Nou, en als we dan kijken naar het onderzoeksgebied zelf, of de gemeente zelf, dan zie je dat daar de kerk van Oudwoude heeft gelegen. En in die opstrek, daar ligt nu de huidige kerk van Veenklooster, of het kloostercomplex van Veenklooster. En wat er daar mooi van is dus dat je die opstrekkende structuren en dat ontginningssysteem, dat kun je aan die hand van die oud-kerkhoven, kun je zien dat mensen ooit dichter op de ontginningsbasis hebben gewoond, dus dichter tegen de Veenrivier aan. En dat ze met het ontginning mee het veen zijn ingeschoven. Nou, die lijnen die hier zijn ingetekend, die rode lijnen, dat zijn de ontginningsassen. En dat zijn alle boerderijen die op een rijtje liggen en die lagen allemaal in een eigen kavel. En zodoende zijn eigenlijk die ontginningsassen ontstaan. Dus dat zijn die rode lijnen die je ziet op het kaartbeeld. Nou, dus in die periode, in die tijd van die agrarische veenontginningen, zoals we dat noemen, is die blauwdruk van het landschap gelegd. En als we kijken naar het volgende kaartbeeld, dan zie je weer al die opstrekkende slooppatronen. Dus al die langgerekte slooppatronen, dat is weer die blauwdruk, dus die opstrekken die daarin terugkomen. In het noorden zien we ook nog wat een blauwe vlak. Dat zijn 2 esgehuchten, Westergeest en Wijgeest. En dat waren koppen in dat veen, dus die waren altijd zichtbaar. En die zijn waarschijnlijk ook eerder in ontginning genomen. En daar is ook een hele andere kavelstructuur aan gekoppeld. Daar waren ook nog kleine esjes, daarom noemen we het ook esgehuchten. En rechtsboven zie je dat ook op het plaatje, daar zie je die akker met een aantal houtwallen erin. En een houtwal die er krom omheen loopt. Dat is een klein oud esje geweest. In Westergeest kennen we die ook. Dus dat was weer een heel ander landschap. Maar ten zuiden daarvan dus die opstrekkende kavels. En dat zie je ook op die luchtfoto linksonder. Daar zie je de opstrekkende structuur in terugkomen. En wat wel bijzonder is, ik had het net over, men zette die ontginning voor totdat men op een andere ontginningsbeweging knalde. En dat was in dit geval de ontginningsbeweging vanuit Achtkarspelen, vanaf de Oude Riet, ook een veenriviertje. En ter hoogte van de Zwette, dat is eigenlijk die gestipte lijn helemaal ten zuiden op de kaart. Dat noemen ze de Zwette, daar botsen die ontginningsstructuren op elkaar. En de Zwette, dat betekent ook grens. En dit is in dit geval dus de grens geweest tussen die 2 ontginningssystemen. En het was ook nog de grens tussen Noord-Friesland hoorde tot de bisschop van Utrecht, het bisdom Utrecht. En Achtkarspelen hoorde tot de bisschop van Münster, dus het bisdom Münster. Dus het was ook nog een kerkelijke grens. Dus die Zwette, als je dat nu rechts onder op die foto ziet,
Ja, dat is een heel slootje waar iedereen aan voorbij loopt. Ja. Ja. Daar zit toch een hele geschiedenis aan vast. Nou, En een klein stukje Drenthe dus in deze gemeente. Ja, Of niet? Mag nee. ik dat zo niet zeggen? Nou, met die Eschgehuchten. Ja. Ja, een heel klein stukje. Ja, dat kleinschalig zit er een klein beetje in. Ja. Nou, en als je dan kijkt, er is dus altijd landschapsdynamiek geweest. En dat zie je ook na die veenontginningen. Dat veenpakket verdwijnt, behalve in het noorden bij de Zwagemeeden. Daar heb je het beekdal van de Riet zelf, dus daar is het veenpakket veel dikker geweest. Dus dat is nu ook nog nat. En dan zie je dat het vooral nu een veenweidelandschap is, weidelandschap met veel sloten. Iets verder naar het zuiden, daar komt dat Keileemplateau erin. Er was net de vraag van waar zie je nog die sporen van die ijstijd. Nou, dat Keileemplateau zie je ongeveer vanaf die grens. Daar kwam het Keileemplateau boven toen het veen oxideerde, het maaiveld zakte. En daar ontsproten allemaal elzen langs de sloten. Dus dat is eigenlijk ontstaan van dat Elsensingellandschap, zoals we dat goed kennen van de noordelijke Wadden. En als je dan iets hoger in het landschap komt, zo'n beetje boven 2 meter NAP, 3 meter NAP, dan zit je iets hoger, iets droger. En dan zie je dat er ook niet alleen Elsensingels zijn, maar ook diekswallen noemen we dat. Dat zijn opgeworpen wallen en daar groeien eikenbomen op. Dus die staan nu net iets hoger in dat landschap. Nou, en als je dat in een soort van doorsnede bekijkt, dan zie je heel mooi bovenin het veenweidegebied. Dus dat is vooral veel goed doorgreppeld, goed doorsloot, heel veel slootjes. Het is natter dan het Elsensingelgebied met de elzen oorspronkelijk aan weerskanten van de sloot. En dan kom je iets hoger in het landschap en dan zie je dus de diekswallen. En toen dit landschap ontstond, had het natuurlijk ook een functie. Dus dat hele cultuurlandschap, dat kende een functie. De Elsensingel als veekering. Het zorgde een stukje voor schaduwwerking, dat je bij droge periodes het land niet gelijk uitdroogde. Er werd geriefhout gewonnen, die Elsensingels werden om de zoveel tijd afgezet. En al die bladeren die werden ook weer gebruikt als bemesting op het land. Dus zo had het hele cultuurlandschap een functie. En ik denk dat het ook in de toekomst, dat we soms nog wel eens kunnen kijken of we dat cultuurlandschap op een bepaalde manier kunnen revitaliseren. En dat we weer of een oude functie weer kunnen kijken of dat nog weer toepasbaar is in het huidige landschap. Of dat we nieuwe functies aan dat cultuurlandschap kunnen toekennen. Nou, en dan de laatste slide nog. Dit is natuurlijk maar een heel klein. Dit zijn maar 2 verhaallijnen die we nu vertellen over dat veenlandschap. Er zijn nog veel meer elementen. Denk aan de turfwinning. In die beekdalen van de Riet, daar zijn ook petgaten geweest om turf te winnen. Denk aan de latere heideontginningen met de typische woordboerderijtjes. En natuurlijk ook weer die opstrekkende verkaveling en de vele vaten die in het gebied hebben gelegen. Dus er is nog veel meer te ontdekken. En dan zou ik ook vooral zeggen, ik hoop dat we genoeg mensen kunnen activeren om een boek te kopen. En dan kan iedereen thuis nog eens even rustig nalezen. Nou, en dan tot slot nog even. Deze landschapsbiografie heb ik natuurlijk niet in mijn eentje gemaakt. Ik heb dat samen gedaan met mijn collega van Cultuurlandadvies Susanne Koppens. Zij is mede-auteur. Zij heeft ook 3 hoofdstukken voor haar rekening genomen. Harm Peter was als overal projectleider van Cultuurlandadvies ook bij dit project betrokken. En Peter Hermens, landschaparchitect met een eigen bureau, Werkend Landschap. Hij heeft ons heel goed ondersteund en meegedacht in het uittekenen van de beelden. Dus wij komen altijd steeds bij hem aan tafel van ja, we hebben een heel ingewikkelde landschapsproces. Hoe moeten we dat nou verbeelden? Nou, daar kwam hij vaak met hele mooie oplossingen en beeldende oplossingen, zo dat het wetenschappelijke werk toch iets leesbaarder werd voor het brede publiek. Nou, we hadden tweede lezers die meelazen bij de teksten die we aanleverden. Dat was professor Hans Mol van de Frieske Academie en professor Gilles de Lange, geleerd aan de Universiteit van Groningen, maar ook onze provinciale archeoloog. Vanuit de provincie Friesland keken mee Hilde en Dolf, die zaten in het projectteam, die hebben ook met de teksten meegelezen. En we hadden een gemeentelijk projectteam, waaraan ook dank. En natuurlijk de hele gemeente voor deze investering in deze prachtige stap. Want hoewel het ons heel wat bloed, zweet en tranen heeft gekost, hebben we met heel veel plezier aan dit product gewerkt. Mooi. Prachtig. Ik krijg al meteen een vraag. Is dit zo'n landschapsbiografie nou uniek of worden die veel meer gemaakt in deze provincie of elders in Nederland? Nou, het is niet uniek. Maar wat je wel ziet is dat er in Friesland verhoudingsgewijs meer landschapsbiografieën worden gemaakt dan elders in Nederland. Okay. Er is een landschapsbiografie van Smallingenland. Er is een landschapsbiografie voor de Zuidwesthoeken, dat is de Frieske Marre en Zuidwest-Friesland.
En er wordt nu aan landschapsbiografie gewerkt in de Waardhoeken. Dus je ziet wel dat, nou, blijkbaar is Friesland toch trots op hun landschap. Ja. En dat is iets heel moois natuurlijk. Prachtig. Nou, ik vind het ook heel bijzonder hoe je ons nu in vogelvlucht hebt meegenomen langs plekken waarlangs ik misschien al jaren rijd, fiets of wandel. En waar nu ik dit allemaal heb gehoord, misschien op een andere manier langs rij. Misschien bewuster. Maar ik denk ook wel een beetje meer trots wat je net zegt. Dus fantastisch. Mooi verhaal volgens mij. Een heel mooi verhaal. Leuk om te horen. En ik ben ook toch wel bijzonder trots op het resultaat. Jullie hebben er heel hard aan gewerkt. Maar ik vind het resultaat ook gewoon heel erg mooi. Ja, want het resultaat, het ligt hier al een tijdje voor me op tafel. Dat is de landschapsbiografie. We gaan nu naar een quiz waarin het allereerste exemplaar van die landschapsbiografie ook te winnen is. Want het is nu aan de kijkers thuis. Het is tijd voor een korte quiz. En dan gaan we ontdekken wie nou het meeste verstand heeft van ons landschap. Dennis mag niet meedoen. En dat is niet om te checken of hij goed geluisterd heeft naar het verhaal van Dennis, maar om nog een aantal onderwerpen nog even er net iets uit te lichten of wat te verdiepen. En let op, het gaat zometeen om het goede antwoord, maar ook om de snelheid waarmee het antwoord wordt gegeven. Dus degene die uiteindelijk de meeste antwoorden goed heeft en dat ook nog het snelst heeft gedaan, die is de winnaar. Ja, en de winnaar, als er een winnaar is er ook een prijs en dat is dus die prachtige landschapsbiografie. Dus ik wil u vragen om op uw telefoon of tablet met een internetaansluiting naar www.menti.com te gaan. Het komt ook wel even in beeld, denk ik, www.menti.com. En dan wordt er, als het goed is, om een code gevraagd. Nou, die staat ook al even in het beeld, ik zal hem ook even opnoemen. 43523391. De code 43523391. Nou, daarmee kunt u inloggen op onze eigen Mentimeter en dan krijgen we straks een aantal vragen in beeld. Nou, de eerste vraag staat al in beeld. Dat is even een testvraag, die telt nog niet mee voor de einduitslag, maar dan kunnen we even een beetje proeven hoe het werkt. En ook de meeste mensen even de gelegenheid geven om de Menti goed in beeld te krijgen, zodat ze ook mee kunnen doen. Oh, kijk eens. Nou, we zien al een aantal... in ieder geval uit de gemeente, ook buiten de gemeente. Ja. Arnhem, zie je? Ja. Heerenveen. Dokkum blijft mooi in het midden staan. Elslo. No. Wansford. Kijk. Nog niemand buiten de landsgrenzen? Ja. Drachten. Ja. Wat noem je de landsgrenzen in Friesland, hè? Groningen. Ja. Inderdaad. Het gaat mooi. Kolm, Verwert. Nou, dit is leuk zo, hè? Zie ik daar nou Parijs staan? Dan heb je toch gelijk, Dennis. Moeten we overschakelen in het Engels? Ja. Nou, volgens mij werkt het wel. Voor mensen die nog niet de code hebben ingetypt en wel mee willen doen, nog één keer de code 43523391. Nou, hij wordt nog steeds gevuld. Er zijn nog steeds meer mensen die aanhaken op de Mentimeter. En nu worden de lettertjes wel zo klein dat ik ze vanaf hier niet meer kan lezen. Maar ja, hoe groter de letters, hoe meer mensen daar vandaan komen. Dus Dokkum is nog wel, die staat prachtig mooi in het midden. Bedaard. Nou, nu loopt hij redelijk stil. Dus dan stel ik voor dat we naar de tweede testvraag, we hebben volgens mij nog een testvraag, dat we daar naartoe gaan. Ja, en dat is natuurlijk even, we hebben al een favoriete plek van de favoriete plekken van de wethouder gehoord. Maar wat is uw favoriete plek in ons landschap? Nou, dit kan ook wel even duren dan. Hè? Ja. Want noem er maar eens één. Kijk, Hegebeintem, een mooie terp. Terpen, ja. Zeedijk, ja, dat is ook prachtig, hè? De Zeedijk staat. Ja, zomerpolders. Veel van het kleigebied volgens mij, als ik dat zo zie. Hè. De Kwelders. Ik hoop dat alles wat hier nu oppopt, dat we dat ook in de landschapsbiografie hebben staan. Ja, dat hoop ik ook, ja. Ja, dat is wel handig, ja. De Dokkum E, nou De kijk, dat is nog Dokkum E, iemand. Ja. Houdt ook van varen, denk ik. Ja, de klei.
Ja, mooi. Bos. Ja, mooi. Dat is echt Nou, heel deze- divers wel, hè? Deze vult zich mooi. Ik denk dat deze ook wel op de website terechtkomt. Een mooie bloemlezing van alle favoriete plekken in het landschap. Maar er zijn Ja. toch zo heel wat kijkers, hè? Ja, er komen veel ideeën op het scherm in ieder geval. Ja. Nou, ik denk dat het nog wel even doorloopt. Volgens mij moeten we nu gewoon echt met de quiz beginnen. En dan gaat het dus om het echi en dan gaat het dus om de goede antwoorden en ook de tijd en de snelheid waarmee die worden beantwoord. Het zijn allemaal, dit waren nog open vragen. Het zijn allemaal meer keuzevragen en het is steeds maar één antwoord goed. Nou, laten we naar de eerste vraag gaan. Spannend, succes allemaal. Ja. Het staat nog even in beeld, antwoord snel. Nou, de eerste vraag, wat is een pingo? Ongeveer 10, 15 seconden om de vraag te beantwoorden en dan krijgen we zo meteen de antwoorden in beeld. Het telt af, 3, 2, 1. Nou, bijna iedereen heeft IJsheuvel. Nou, dat is ook de goede, Dennis, hè? Ja, zeker. Daar Ja, hebben ze goed naar jou geluisterd. Ja. Ja, zo'n kenmerkende IJsheuvel. Er waren ook nog een aantal mensen die, kan ik het even niet meer lezen, maar Een vogel stond daar volgens mij. de Ja. En die eerste kan ik zo niet lezen. nee, die kan ik ook niet lezen hier vandaan. Nee. Nou, in ieder geval, heel veel mensen hebben goed opgelet. Dat blijkt maar weer. 66 mensen hebben het goede antwoord. We gaan naar de tweede vraag. Benoem qua omvang van groot naar klein. Dus van groot naar klein. En hij telt weer af. En 3, 2, 1. Tijd is op. Ja, dat had ik ook. Ja, je had hem ook zo ingevuld, dat had ik Esther? ook zo, Oké. ja. Dus het is Nou hoop ik maar dat het... de getijdegul, dan de kweldegul Ja, en dan inderdaad. de Nou, priel, hè? iedereen heeft goed opgelet. Ja, Ik kan misschien wel leraar worden. ja, nou, wie weet. Nou, we gaan snel door met de volgende, derde vraag. Welke belangrijkste getijdengeul zorgde hier eeuwenlang voor de afwatering? Nou, Dennis heeft hem een paar keer genoemd. Ja. Ja. Welke belangrijkste getijdengeul? Nou, 3, 2, 1 en de tijd is op. Gaan we nou, kijk, Dat kan niet missen, hè? alweer Peerses de Peerses, dat is hem, hè? 66 mensen Ja. die dat goed hebben beantwoord. Er waren ook nog een aantal die de Riet dachten, of de Lauwers, of de Middelzee. Ja, maar dat de was Lauwers was vooral in een latere tijd. Oké, ja. Ja. De volgende vraag. Oh, we hebben eerst een tussenstand. Kijk. Oh. Nou, dan zien we dat Oei. Anke die staat aan kop met een klein verschilletje. Dus dat zit vooral in de tijd, denk ik. Of staat net boven Vlasnan en Nienke, die zit er ook nog redelijk dichterbij. En dan zit er een klein gaatje. Nou, zet hem op, mensen die hier nog niet in dit lijstje staan. We gaan naar de volgende. Nou, wat is een terp? We kunnen net de antwoorden niet helemaal goed lezen, hè? Nee, dat kan het. Ja, 82 mensen. Iedereen Ja, dus. dat is een makkelijke. Voor hè? bewoning. Nou, ik kan het niet lezen. Maar Het is goed. het is goed, hè? Ja, daar ga je wel van uit. Als 82 mensen voor kiezen en dat zal Ja. iets zijn met een, Het zal hem, een ophoging op te wonen. Oké, de volgende vraag. De één na laatste. En er worden... Welk dorp of gehucht is een S-gehucht? Dus welk dorp of gehucht is een S-gehucht? Of S-dorp?
Kijk. Nou, daar hebben ook veruit de meeste mensen het goed. Westergeest. Ja, Geest zegt het ook al. Geest is standgrond, dus een hooggelegen plek. Ja. Dus in die zin kun je daar ook nog van afleiden. Je kunt er vanaf de naam afleiden. Nou, ja, het blijkt wel, het gaat echt om de snelheid, want ook bijna iedereen heeft dit ook weer goed. Dus de laatste vraag, en dan komt het echt op de snelheid aan van wie de winnaar gaat worden. Hoe zijn de langgerekte percelen ontstaan in de omgeving van Kollum? Dat is in het veenlandschap, denk ik, hè? Ja. Of klap ik daar al klopt. mee? En de tijd is op. Dat betekent ook dat we... Nou, bijna iedereen heeft ook dit goed, 76 mensen. Ja, en daarmee zijn we aan het eind van deze quiz. En dan, als het goed is, is er een winnaar. Wordt nu snel berekend door de computer. Dit was de tussenstand eerst. En die is... Nou, niet meer. Ja, toch nog veranderd. Ja. Oh, kijk. Vlasnan met 5.529 punten. Is ook nog uitgelopen op de nummer 2. Van harte gefeliciteerd. U bent de winnaar. Van het Ja, van het prachtige boek. Dus u krijgt het eerste exemplaar van de landschapsbiografie. En ja, het is even van belang dat de winnaar even zijn naam en adres appt naar het nummer 06 120 830 46, zodat wij kunnen zorgen dat het boek ook... Esther wil het boek graag nog even laten zien. Nou ja, dit is echt een beauty. Dus van harte gefeliciteerd met dit mooie exemplaar. Mooi boek. Goed zo. Ja, naast dit hele mooie boek, ik zei al, we hebben ook het laatste van een onderdeel van deze uitzending, is de lancering van de digitale atlas. Dat is eigenlijk een website waarin kaarten staan waar alle cultuurhistorische en landschappelijke elementen staan aangegeven. Ja, eigenlijk, ik wil jou de eer geven, Dennis, om die digitale atlas te lanceren en ook ons even mee te nemen in die digitale atlas. Ja, nou, dan neem ik jullie weer mee naar de website. En als het goed is, krijgen jullie straks dan die digitale landschapsatlas in beeld. Ik zie mezelf nog in beeld, maar hij zal ongetwijfeld straks op het scherm tevoorschijn toveren. Die digitale atlas, eigenlijk is het goed om even wat context te schetsen. We hebben dan het boek gemaakt, de landschapsbiografie, en daar zitten heel veel verhaallijnen in. En die digitale landschapsatlas, dat is eigenlijk de gisonderlegger in die hele biografie. Ondertussen geef ik even de tijd om deze website tevoorschijn te toveren. Daar is wat aan gewerkt, maar ik kan alvast even heel kort het een en ander erover vertellen. Die digitale landschapsatlas, we hebben niet alleen verteld en verhalend over al die elementen, maar we hebben ook heel veel dingen ingetekend in een bepaald programma. Dus waar heeft een opvaart gelegen? Waar heeft die Pearsens als kweldergeul gestroomd? Waar lagen al die Elsensingels? En dat zijn allemaal gisbestanden, noemen we dat. Daar is een inventarisatie in gedaan. En al die elementen zijn in een atlas terechtgekomen. En die kunt u straks als bekijker, als bezoeker zelf thuis vanaf de bank raadplegen. Dat is allemaal weergegeven op die website. En naast die inventarisatie zijn er nog meer tabbladen op die website te vinden. Onder andere waar we in iets zeggen over de verschillende landschapstypen die aanwezig zijn. We zeggen iets over alle verschillende kenkwaliteiten. En als het goed is, krijgen we hem nu ook in beeld. Kijk, heel mooi. Dank aan de techniek. Kun je ons ook nog even wat laten zien? Ja. Ja, en hiermee is hij ook gelanceerd. Hij is nu voor iedereen... Nou, hij is nu gelanceerd. Het had even wat voet in de aarde. Maar nu kunnen we ook kijken. En dit is eigenlijk die website waar iedereen op kan inloggen. Dan begin je natuurlijk even bij de uitleg. Dan kun je klikken op bekijk de uitleg. Dan komt er een schermpje tevoorschijn en dan wordt uitgelegd hoe je hiermee kan werken. Nou, dat gaan we nu niet doen, want ik weet hoe die werkt. Dus dat laat ik even terzijde. Ik noemde net die inventarisatie. Mijn muis is trouwens nu ook zichtbaar. Dat is heel mooi. Die inventarisatie is dus een inventarisatie van al die elementen die in het landschap te vinden zijn. Natuurlijk nooit helemaal uitputtend. Er zijn heus nog elementen in het landschap die hier nog niet in zitten. En ik zie dat ook als een oproep om, missen hier nou dingen, misschien geef het door, wie weet kan het in een later stadium alsnog worden toegevoegd aan zo'n inventarisatie. Ik had het over de Pearsens.
Ik ga even slepen. Je kunt inzoomen in het scherm. En hier bijvoorbeeld zie je weer die kronkelende structuur in terug. Dat is die Pearsons. Je kunt op elementen klikken. Dan komt er een tabelletje tevoorschijn met de achterliggende informatie. Dus dat hebben we allemaal in een tabel gezet. Je kunt overal dus elementen aanklikken, een term bijvoorbeeld. En dan verschijnt er allerlei achtergrondinformatie. Nou, als ik wat uitzoom, dan zie je hier de hele gemeente. En hier staan al die elementen in. En links een uitklapmenu. Als je zegt van nou, ik wil alleen elementen van dat historische cultuurlandschap zien, dan zet je het andere allemaal uit. Klap je dit uit en dan kun je ook nog zeggen van nou, ik wil eigenlijk nu alleen maar de eendenkooien zien. Dan zet je de rest uit en wat overblijft zijn die eendekooien. Nou, zo kun je dus door die inventarisatie heen. Dan is er ook nog een tabblad met landschapstypen. Ik noemde net al, dat landschap dat kun je zien als een boek. Dus dat is altijd heel dynamisch. En in elke periode is er weer iets nieuws aan het landschap toegevoegd. Zo moet je eigenlijk ook die landschapstypen zien. Dus door die eeuwen heen zijn er verschillende landschapstypen gevormd en die liggen gestapeld in dat landschap. En ook hier kun je al die verschillende landschapstypen die bij die verschillende hoofdstukken in het boek horen, kun je uitzetten. En als ik nu, heb ik alleen hoofdstuk 1 aanstaan en dan zie je het Pleistocene landschapstype. Hebben we hier gekarteerd wat we daaronder verstaan. Nou, dan heb ik ook nog benoemd dat voor ieder hoofdstuk en voor iedere bladzijde uit dat boek hebben we kenkwaliteiten onderscheiden. Nou, als ik hier bijvoorbeeld even deel 3 pak uit het boek, we hebben dat over dat veenlandschap gehad. Daar komen hier links de kenkwaliteiten te staan. Hier links in het scherm, dan zie je een fotootje erbij. En je kunt ook zeggen van nou, ik wil dat interactief op de kaart bekijken. Bijvoorbeeld bij het Esgeheugde landschap, dat staat net ook in de quiz, Westergeest en Wijgeest. Dan klik je erop en dan zie je dat dat gebied wat we als zodanig hebben gekarteerd, dat komt in het beeld, dat wordt omcirkeld, wordt gehighlight. En dan staat hier ook de uitleg van wat is dan een Esgeheugde landschap? Wat hoort nou bij die kenkwaliteit? Nou, je kunt weer teruggaan, de Diekswalm in het gebied. Als je daarop klikt, dan zoomt hij hierop in en dat zijn dan de structuren die iets donkerder gekleurd zijn. Nou, ook hier weer een uitleg erbij. Dus zodoende kun je deze GIS-atlas gebruiken. En als laatste hebben we ook nog een functionaliteit toegevoegd. En dat is eigenlijk een vergelijking van het landschap van 1832 op basis van kavelstructuren. Dus van, ik noemde net al die kadastrale kaart uit 1832. Hoe het landschap was en hoe het nu is. Aan de hand van alle sloten die nu nog in het landschap liggen. En dan kun je via een slider kun je heen en weer schuiven. Rechts is het landschap zoals dat in 1832 was. En als je nu naar links gaat, is het landschap zoals het er nu bij ligt. En dan zie je wel dat, in 1832 was het landschap natuurlijk veel fijnmaziger. Die percelen waren wat kleiner. Maar als je dan nu naar rechts schuift, dan zie je nog wel dat heel veel hoofdstructuren in het landschap nog wel overeind zijn. Ja. En zo kun je dus iedereen op een bepaalde plek in de gemeente waar je woont bijvoorbeeld, kun je inzoomen en kun je dat gaan vergelijken. Ook hier bij mijn muis bijvoorbeeld, daar zie je nog een oude boerderijplaats liggen. Nou, en dan kun je hem verslepen en dan zie je, hey, die boerderijplaats is nu dus niet meer aanwezig in het landschap. Ja, ja. Nou, zo kan iedereen die check voor zijn eigen omgeving doen. Nou, en dit zit allemaal in die digitale landschapsatlas. Prachtig. Je kunt eigenlijk een beetje grasduinen. Je hebt straks een mooi boek waar je kunt lezen, maar je kunt ook heel selectief door de kaarten heen om te kijken waar je belangstelling ligt. Ja, ja. Prachtig, prachtig. Ja, en op die manier kunnen we dus een heel aantal dingen laten zien. Maar wie dat ook hebben gedaan of willen gaan doen, zijn een aantal collega's van de gemeente. Die hebben hun favoriete plek, daar nemen ze ons mee naartoe. We gaan kijken naar een drietal vlogs van de collega's van de gemeente en hun bijzondere plekken in ons landschap. Hallo, mijn naam is Harry. Ik heb jullie meegenomen naar deze plek, omdat deze plek weergeeft dat de processen die een groot deel van onze gemeente gevormd hebben, nog steeds plaatsvinden in onze gemeente. We staan hier vlak bij de grens van de gemeente. De grens van de gemeente is het Danziggat, de Waddenzee achter de kwelders van Noord-Friesland buitendijks.
Inmiddels zijn we weer wat dichter bij de kust gekomen en we staan nu in de landaanwinningswerken. Hier op de achtergrond zie je de dammetjes die aangelegd zijn voor die landaanwinning. En je ziet ook het effect van die dammen. Verderop, achter, zie je dat het aan de ene kant van de dam begroeid is en aan de andere kant nog slik is. En dichterbij kun je ook zien dat er best wel een hoogteverschil zit aan de ene kant en de andere kant van de dam. Dus die dammetjes die hebben hun werk goed gedaan. Achter mij ziet u Vogelzang staan. Ik bevind mij dus in Veenklooster. Een plekje waar vroeger veen was en een klooster. Nu beide niet meer. Ik kom hier niet om u iets te laten zien van de Staten op zichzelf. Nee, ik kom hier om iets te laten zien van de tuin hierachter. Die tuin die is in 1840, zo rond 1840, aangelegd door de tuinarchitect Roodbaard. Heel specifiek voor Roodbaardstuinen waren de vijvers. De grillige vijvers, de grond die eruit kwam, die gebruikte je weer als heuvels langs de vijvers. En dan kon je dan prachtig uitzien over de vijvers of misschien ook wel weer het landschap in. Die grillige vijvers, die moesten de mensen de tuin inlokken om te zien wat er aan de andere kant van de vijver was. Of aan het einde van de vijver. Ik ben hier aan de achterkant van het park van Vogelzangstaten wat ontworpen is door Roodbaard. Toen Roodbaard hier kwam, liep het park niet verder dan deze sloot, de Zwadde. Hoi, mijn naam is Doetje. Ik ben hier bij de steenfabriek in Oostrum. Ik vind het een bijzondere plek. Dat is niet alleen omdat de steenfabriek de best bewaarde steenfabriek is van Friesland, maar ook vanwege het landschap eromheen. De steenfabriek heeft haar sporen achtergelaten in het landschap. Door de kleiwinning is de grond lager komen te liggen. En dat zien jullie hier heel erg goed. Als jullie nou eens een keer op een andere manier het landschap willen beleven, dat kan hier ook heel goed. Woep! Achter mij zien jullie het water en vanaf kilometers ver is de prachtige steenfabriek al te bemerken. Ja, mooi. Nou Esther, ja, jij had zelf al je mooie plekken benoemd, maar dit zijn ook weer 3 iconen van het landschap. Prachtige verhalen weer. Ja, zeker. En dan, dat laat ook even zien dat we echt in een heel bijzonder gebied leven. Maar ik kan me ook voorstellen dat, dat er ook heel veel mensen thuis een bijzonder verhaal hebben. Of mensen die dit later terugzien, die denken van ja, maar ik heb ook juist een heel bijzonder verhaal. Nou ja, dat is vanavond ook de oproep. Denk vooral mee, want de digitale atlas moeten we ook vullen. Als u naar de website gaat van www.noordoostfriesland/landschap.nl, dan vindt u een knop, een button. En daar staat op Denk mee. En daar kunt u uw eigen verhaal vertellen. Ja, en dat maakt het natuurlijk uiteindelijk echt bijzonder. Dat we de verhalen van de mensen thuis krijgen. Verhalen van mensen uit het landschap. Dus vandaar deze oproep. Denk mee en doe mee. En vertel uw verhaal. Mooi, ja. Nou, we hebben vandaag ook al heel veel informatie gekregen natuurlijk. En via de digitale atlas is ook nog heel veel informatie te verkrijgen. Dus ik kan me heel goed voorstellen als de kijkers thuis er nog eens even goed willen voor gaan zitten thuis. Ik kreeg trouwens net door van de regie dat we in ieder geval via de Facebook livestream al 200 mensen meekijken. En dat is nog niet eens met de mensen erbij opgeteld die ook gewoon tv kijken via RTV Noordoost-Friesland. Er zijn wel honderden mensen die ons volgen. Wat een enorme belangstelling, Esther, of niet? Nou, zeker. En misschien is het vanavond ook wel heel veel informatie. En wil u het ook allemaal nog eens even rustig terugkijken? Dat kan natuurlijk. Ga naar die website, want de digitale atlas is daar te vinden. Maar ook de biografie, de poster kunt u downloaden. En u kunt het rustig nog eens even teruglezen. U kunt ook daar kenbaar maken door een mail te sturen via deze website. Als u belangstelling heeft voor het boek, de landschapbiografie zelf. En als er genoeg belangstelling is, dan zullen wij hem ook gaan bestellen. Dus daar vindt u alle informatie ook weer terug.
Mooi, nou dan zijn we bijna aan het eind van deze live uitzending. Ik wil het ene laatste woord nog even aan de wethouder geven. Ja, nou, ik vond het een hele bijzondere avond. En we krijgen ook vast nog wel de reacties van de mensen thuis binnen. Ik wil jullie bedanken, ik vond het hartstikke leuk. Maar ik wil ook iedereen bedanken die hieraan meegewerkt heeft. Dennis noemde het al even, het was echt wel bloed, zweet en tranen. Zo nu en dan, het is een hele lang traject geweest. En ik zal even kijken of ik niemand vergeet, maar ik wil de cultuurlandschap, werkend landschap, de provincie, RTV NOF en natuurlijk onze eigen ambtelijke organisatie ontzettend bedanken voor de samenwerking. En ook u thuis wil ik bedanken, de kijkers die de belangstelling hebben getoond, uw vragen hebben gesteld. De vragen die we vanavond niet beantwoord hebben, daar krijgt u zeker nog een antwoord op. Dat komt ook via de website, wordt dat beantwoord, dus houd dat ook in de gaten. En nou, als u nog wil reageren, dan kan dat nog een tijdje na deze uitzending. Dus hartstikke bedankt en een hele fijne avond nog. Nou, en daarmee zijn we echt aan het einde van deze uitzending gekomen. Er rest mij nog te zeggen, en dat doe ik dan wel weer even in het Fries. Tiege dank natuurlijk voor het zien naar deze live uitsturing. Nog een hele noffelijke joen. En heel graag ons zien in uw prachtige gemeente Noord-Eerst-Friesland.